Een belangrijk deel van onze landbouwproductie is afhankelijk van een vruchtbare bodem. Generaties lang is er gewerkt om tot de vruchtbare bodems te komen waarover wij in Vlaanderen beschikken. Heiden en bossen werden ontgonnen, vruchtbare polders op de zee gewonnen. Wij mogen vandaag met heel veel fierheid stellen dat wij in Vlaanderen beschikken over de meest vruchtbare bodems die je in de wereld vindt. Voeg daarbij dan nog een zeer gunstig klimaat en alle ingrediënten zijn voorhanden voor een optimale landbouwproductie. En dat moeten we koesteren. Een duurzame landbouw is er dan ook op gericht om alle factoren die samen leiden tot een optimale werking van de bodem op peil te houden, zodanig dat ook de komende generaties onze bodem ten volle kunnen gebruiken. De zorg voor een aangepaste mechanisatie, het behoud van voldoende organisch materiaal, onder andere via erosiebestrijdende maatregelen, en het op peil houden van het voedingsgehalte van de bodem is dan ook een constante zorg, een continue zorg van onze landbouwers. Binnen een verstedelijkt Vlaanderen is het van het allergrootste belang dat wij allemaal zorgzaam omgaan met onze vruchtbare bodems en dat wij alle kansen benutten om die optimaal in te zetten waarvoor ze eeuwenlang bedoeld zijn. En dat is met name het voortbrengen van ons voedsel. Vandaag verdwijnt nog steeds 6 hectare waardevolle landbouwgrond per dag voor bebouwing, voor wegenis, voor haveninfrastructuur en voor natuurcompensatie. Met grond begint en eindigt onze landbouwproductie. Als sector hebben we dan ook alle belang bij om dit waardevolle goed, onze grond, te koesteren. Het is aan de maatschappij, die geniet van onze rijke oogst, om ook respect te hebben voor deze onmisbare, voor ons echt onmisbare productiefactor. Bodems verdienen aandacht. Ze leren ons over het ontstaan van de aarde, hoe de aarde afkoelde en de lava stolde, hoe zeeën kwamen en terugtrokken, hoe na de ijstijden de wind grote hoeveelheden grond verplaatste. Ze leren ons ook over het bodemgebruik door de eeuwen heen en hebben een erfgoedwaarde. Belangrijke redenen om bodems fysiek te respecteren. Maar bodems zitten ook vol leven. 1 gram grond bevat enkele duizenden soorten bacteriën en andere micro-organismen. En al dat leven zorgt voor ecosysteemdiensten. Grotere soorten, zoals regenwormen, breken fysiek plantenresten af en verbeteren de bodemstructuur. En kleinere organismen, zoals schimmels, microben, kleine ongewervelden, nemen dan over. Ze vervolledigen de recyclage van stikstof en zorgen ervoor dat bodems na de wereldzeeën het grootste reservoir zijn aan koolstof. Voor natuurontwikkeling zijn bodems essentieel. Heel wat van het beheerswerk in onze natuurgebieden is erop gericht de natuurlijke voedselrijkdom van onze bodems te herstellen. Dat gebeurt door vegetatie te maaien en af te voeren. Als we orchideeën zien staan in onze natuurgebieden, dan weten we welke grote vereisten dat stelt aan bodems en het leven erin. Natuurlijk zijn bodems ook voor landbouw essentieel. Voor eerst moeten ze daartoe worden beschermd door erosie af te bouwen. Maar daarnaast groeit ook in de landbouw het inzicht dat er beter met al dat rijke bodemleven wordt samengewerkt dan ertegen.